We hebben weer een boodschap neergegaan, we hebben nog beden. Ik vraag nog afstonden te beden. Voor God, wie stonden van de morgens je verdiend. En God ons hart verlangt dat wij worden zo horen en zo heren als van du zelfs te ons redt. Zoals du te jaren tijd te de jongeren, te de fariseeën, te de mensen reden, zoals du op deze wereld weer. God, ik bid dat die woord ons hart wordt pakken. Ik bid dat die woord ons van jou wordt een antwoord geven, die woord ons wordt wat leren, die woord ons wordt wat geven, met wat wij willen kunnen schaffen. Met wat wij willen kunnen schaffen om beter zo te worden als wat du bent. God, help dat ik zelfs wat jij uit de steg stappen. En help dat duwers van jou te ons reden. Ik bid in Jezus' naam. Amen. Wanneer je de Bijbel hebt, blijf dat naar Lucas, het 17e kapitel. We willen door van jou ons gedanken of ons tekst uitnemen. Dat thema, dat nou existeert, dat God is rijk en ons. Zo dan hebben we vielleicht een vrouw, God is rijk en ons. Ik geloof van dat hebben we al eerder mal gehoord. Dat wordt zich niet vreemd hier, want we reden van dat God is rijk en ons. Op Duits, Hoogduits, dan moet ik zeggen, dat Reich Gottes in ons. Zo in Lucas het 17e kapitel, daar werd een gouden vrouw, waar Jezus staat over een vrouw. Jezus heeft de antwoord. Ik lees dus de antwoord wat hij gegeven heeft. Lucas het 7e kapitel, de 20e vers, daar zegt het zo staat, als hij eenmaal van de fariseeën gevraagd wordt, wanneer dat Gottes rijk komen wordt, zei Jezus. En dat is nu de antwoord naar wat we kijken. Dan zegt hij, dat Gottes rijk komt niet te zijnens. En andere weer, je worden niet kunnen zeggen, dat, hey, nu hebben we het gevangen. Wie weer laatst en Jan dorpen, dat is Gottes rijk. Dan moeten we alle toevoeren, dan moeten we zeggen, daar wil ik ook zijn. Of wanneer irgendwer wordt zeggen, you know what, wie weer laatst over de grens gevoeren. Of met een jet waar je vlogen en wie heeft Gottes rijk gevangen. Dan moeten we zeggen, dan zijn we waar, niet? Maar hij zegt, stop, wat dat gaat komen. Dat wil we niet zijn. Dat is niet tom zijn. Wat is dat? Wat is dat dan? Hij zegt weer. Am 21. vers. Mensen worden ook niet zeggen, kijk, hier is dat. Zoals ik groot zei. We worden niemand zo'n heren dat de mensen worden zeggen, nu zie ik door hoe God zijn rijk is. Like, nu leef ik in dit land. Of we kunnen vielleicht zeggen, ik leef nu in de kerk. Even though kerken zullen van Gottes rijk opgeveld zijn. Maar hij zegt, zo wordt het niet zijn. Kijk, hier is dat, oder daar is dat. Dat wordt niet zo dat zijn. En dan komt ons je danken. En dan kan we ons voorstellen dat Jezus hij kijkt naar de fariseeën. En dan zegt hij tegen de fariseeën, weet je waarom dat zo dat is? Wils God zijn rijk is en junt. Als ik dat lezen deed, dan dacht ik zo, ik wens dat we kunnen van jou hier zetten en denken, krijg maar zo met. Zo van Jezus nu wordt verder staan, zoals hij bij de fariseeën deed. En Jezus wordt die zeggen, God zijn rijk is en die. Moest u weten van wat hij deed? Dat is waarom du en ik niet worden rang voor en zijn, hoe is dat? Because wanneer God zijn rijk is, dan is dat aan ons. Zo dat bedieners van ik nu moet zeggen, ik wil maar zeker, hoe ving ik dat? Dat is en die. Du en ik hadden niemals nog dingen gezegd, wanneer we dat weten dat die aan ons zijn, dat we dan nog de zeker zijn, die zijn een poort van ons. Zo de vrouw van jou is dit. En ik wil van jou mij en ik wil ons alle vrouwen. Is God zijn rijk en die? En ik wens dat ieder van ons zegt de antwoord. Is God zijn rijk en die. En andere weer dan vrouwen vlecht. Nou, van wat reden we en weet. Wel, de vrouwen van dit weer. En dat wordt zo zijn als van de fariseeën, of de lied wat Jezus hier reden deed, die werden ook in een nood. Die worden je controleerd van een volk wat ze niet gelijsten.
En zo ze wenschten zich, wanneer de government would change, en dat ze kunnen werkelijk best mal zo leven als ze worden gelijk. Zo ze worden veel meer dat gevraagd hebben, hoe is dat Königreich, of dat Rijk Gottes, of dat Rijk op deze wereld. Zo vrouw weer mij eenmaal, wanneer wordt dat nog mal komen? Wenn ze luiden nu een erleuzing, ze luiden mal vrij te worden. Zij dachten fleischlich. Wanneer du en ik fleischlich denken, dan maakt dat mij een grote onderscheid. Waar woon ik, waar schaf ik, met wem zie ik top, waar leef ik? Omdat ik beter te leven heb. Maar God zijn Rijk, dat wird een andere Rijk. En daarin kunnen ze dat niet verstaan. Dat Rijk is en junt. Want we worden zo verstellen, dat deze fariseeën, wat Jezus hier reden deed, als ze er zijn ingegaan, dan mij ze zich om zich gevraagd hebben. Blijfst u dat? Blijfst u dat en die? Ze mochten zich om zich gevraagd hebben. En dit is wat u en ik ons, want we ons vandaag nomiddag maar worden op doel zaten. En jij zijn bij ons, wij zijn bij jullie spazieren. En du was mij vrouw, is God zijn Rijk en die? En dan word ik zeggen, ja, dat is en mij. En dan was de vrouw, hoe weet je dat? Hast dat klaar? Want dat is hoe het wat zijn. 2 Timotheus, het 3 kapitel, de 5e vers. Je hem zelfs je time om een beetje onderweren. Maar het is klaar dat hier weer veel mensen die willen hebben dat zullen ze loten als van God zijn Rijk en entweer. Du en ik kunnen van jou en zo'n je voorleven dat we willen hebben dat zullen ze loten dat God zijn Rijk en mij is. Dat is ook een grote gevaar waar we bijna zijn. Dat we willen hem hebben dat zullen nog mal zo loten. Even wanneer ik van jou aan het hoorn kom, dan je me zo, ik wens dat veel zich alle zo tussen en zo van God zijn Rijk gewierd. Ik geloof niet dat wat met oorlog is, maar hij zegt hier, zij geven nog veel gottesfürchtig te zijn. Zo hij redt hier van deze mensen. Zij hebben den schijn, dat zet ze van ze nog gottesfürchtig zijn. Maar je leven niet aan zijn kracht. Zo hier wird wat dat leid einweg, maar zij geloofden dat niet. Wanneer du woest naar mij komen, vrouwen, als God zijn Rijk en die, dan word ik te die zeggen, oh, sure, dat is aan mij. En dan wordt vrouw, hoe weet je dat? Dan word ik zeggen, nou, kijk maar naar mij. Zit mij niet nog eerlijk? Zit mij niet mijn vrouw, mijn kinderen? Zit dat niet alles op anders zoals in de wereld? Moest tevreden zijn met je dank? Nou, die wordt vrouw, wat is aan die anders? Like aantrekken kan elke mens zich zoals ze wil. Elke mens kan zich zo aantrekken als ik er doe van de heb. Nou, ik wil weten wat is aan die bijna anders als dat wat zo zit. Deze lied in 2 Timotheus, het 3 kapitel, die willen bloos haar dat zo zijn, dat zal zo loten. Ze horen hem scheen, maar ze geloofden niet aan deze kracht. Waar komt dat dan dat ik God zijn Rijk kan aan mij hebben? Galaten, het 2 kapitel, de 20e vers. Wanneer je de Bijbel hebt, leer dat nog aan. Dat is de tweede laatste vers in het 2 kapitel. Galaten, de 2 kapitel, de 20e vers. En hier zegt het zo dit. Ik zie met Christus metgekruisigd. Dat zie eigenlijk niet meer ik die daar leeft. Dat is Christus die in mij leeft. Oh, zo hier is wat je passiert. Dat is eigenlijk niet meer ik. Zo, wanneer je mij je van jaren terug, dan moet je weten dat is Ronald Kornelsen, dat die had in één zenje, één kapje gedaan. Die had verschillende dingen in zijn leven, dat we ganz klaar te weten dat we niet in Christus. Dat zie ik, oké? Some van jullie mochten mij nog van die tijd ook nog je kant, even though in de laatste jaren, dat God zijn genade leeft in een onrust. Maar we hebben alles zo, we werden mal onrust. Ja, dan leefden we in zin, we leefden in onze vleeselijke natuur. Dat werd mal zo.
Aber ik zie met Christus metgekregen, leest es vors. Dat zie eigenlijk niet meer ik die door leeft. Dat is Christus die in mij leeft. Zo hier komen we nu aan zijn antwoord te de vrouw. Want ik wie ons aan zijn vrouw doen, is God zijn rijk en die. Dan moest u zeggen, yes, dat is. Weet je waarom? Because Christus, die leeft nu in mij. En dat is nu Christus wat mij controleert. You know, tijdens tijd dan word ik dol. Want mij wat in de weerstreek weet. Tijdens tijd dan word ik niks. Of ik word eenkoppig. Of ik word even moedloos. Maar nu controleert Christus dat alle. Doorween weet ik dat. Nu red ik zoals wanneer ik van mezelf red. Verstoot me raas. Dit is dus de red waar God is rijk in zich heeft. En dan moest u kunnen zeggen. Dat is waar ik weet dat God zijn rijk in mij is. We durven niet waarstrekken om dit te beleven. We durven niet nun onder het loon voeren. Because het passiert in ons. Dat leven, je hebt het voor wieder, dat leven dat ik hier in vlees leef, leef ik in geloven. In God, on God zien en zijn, die mij God weer in zichzelf voor mij aangeeft. You know what? Wanneer en ik wel in dit leven leven, waar God zijn rijk en mij leven deed, dat is ganz klaar, dat mijn oude leven, dat moet ingetraand met God zijn leven. Dat schafft niet, want ik mijn oude mens nog wel langer leven laten. Maar eenmaal ik leven dus scherper. You know what? Als u en ik gaan spazieren en we hadden de nächste dag een beeld afgesnapt van ons wordt ongeveer krijgt zou je laten hebben. Zo van buiten en ons vlees en dat really niks. Maar en ons innerlijke mens, dat leeft nu wat in ons zes wordt. Ik leef nu niet meer, zoals het hier zegt. En dat leven dat ik hier in vlees leef, leef ik in geloven aan God. Dat is God zijn rijk in mij. En zo deze vrouw, en ik weet onze vrouw, onze boodschappen immer zo te hebben, dat die zullen einfach zijn en die zullen sens merken. Dat is immer mijn gebed. Want die kinderen nu worden naar die komen en zeggen, mam, oder pap, oder broeder, oder zuster. Hast du doch klar dat God zijn rijk en die is? En dan wordt u zeggen, ja, dat heb ik klaar. Wo dat kind oder de broeder, die vroeger die man, dan kunnen zeggen, nou, maar dat lekkentje zich op immer nog krijgt maar dat oude leven, want het komt zo en zo. Maar wat heeft ze dat te doen? Wie weet maar wie haar ons mobileert. Wie weet wie haar een geloof aan God. En wie weet ook dat we willen naar hemel. Wat schaft dat dan? Dat soms er dingen als dit, manchmal ze blijven bij dat oude poort. Dat als irgendwo niet een klaarheid, wer leeft? Leef ik of leef ik in geloven aan God? Dat is geen andere was. Dat du en ik worden in een gezegend, vredelijk leven met God in de gemeenschap komen. Anders als dat du en ik onszelf opgeven doen. Krijg je dus voorzegd, ik zie met Jezus Christus gekruisigd. Dat Gottes rijk kan bloos veilig en zo'n mensen leven wat zich gans aangeven doen. Deze soort christen, die leven niet meer voor zichzelf. Of voor een interesse. Deze soort christen, wat God zijn rijk in zich heeft, die vangen er täglich het leven aan te leven op zo'n wijze dat God verheerlijkt zal worden. Zo hier komt het dan nu door, we doen eigenlijk onszelf te brieven hebben. Wat doe ik in mijn gedanken leven? Wat doe ik in mijn woordje wat ik doe? Op zo'n wijze dat God zijn eer krijgt. Veelmaal is mij dat überhaupt niet meer wist is,
als God geëerd wordt met dit wat ik nu groot stel. Wanneer ik vleeselijk denken dan. En wanneer ik nu vleeselijk denken dan, dat is waar we dan confused worden, of de mensen om ons confused worden, dat God zijn rijk vielleicht überhaupt niet meer in mij is. Wanneer u en ik nu Galaten, het tweede kapitel, nu leven doen, dan is ons dat het allerwichtigste, dat God in ons leven geëerd wordt. Dit is, wanneer ik kan zeggen, ja, God zijn rijk leeft in mij, dan kan ik dat in mij ook speren, dat mij dat vrijt voor de dingen voor wat God zich vrijt. En dan kan ik dat in mij speren, dat dan wil ik de dingen voor wat God zich niet vrijt, maar die dingen wil ik dan ook niet in je gemeenschap hebben. Die kamp ik, die stoor ik af, zo goed als ik kan. God is rijk in ons. En als Jezus de Farizeeën zei dat God zijn rijk is in junt. Dat geeft hij dat eeuwige pot van je leven nu om something te arbeiden. Dat is de vers, dat is de gedanke wat ik in ons wil omwandelen. God zijn rijk is in die. You know what, deze dingen die vingen u en ik immer waren uit. Want we in ons, ieder dag het leven doen. Dat ik leef nog in mijn vlees. Dat lezen we hier in Galaten, het tweede kapitel, de 20e vers. Maar ik leef ook in geloven. Zo wie kampen tussen deze twee dingen, alle tijd. God zijn rijk in ons, dat bewijst mij en die te de boze. Dat bewijst ons dat we omdraaien willen. Want ik antwoord dat ik ga een fehler gemaakt, of ik nam dat van jou, ik ga mij verzindigd. Mijn vlees, dat wil immer waar zeggen, wanneer ik mij verzindig doe, dat ik somehow, ik heb een oorzaak daarvoor. Ik leg dat zo ten aan dat het zich niet zo slim hier doen. Wanneer ik mij ga je ooit, of ik ga wat je zegt, wat ik niet zal. Of ik ga naar wat je checkt, wat ik niet zal. Of ik ga mij over de nekste dam je houden. Of ik ga over de andere slag je reed. You know what? En al deze dingen, dan verzeker ik mij schwin wat uit te figuren, dat het niet zich nu een zin zal veilen. Because mij is dat nog niet klaar, dat dit voor God ook een groeil is, en zo ik verzeker mijn vlees somehow te raden. Maar God zijn rijk in mij, wat mij beweegt te boezen. Waar ik wil zeggen, you know what, this mens, die heeft gezündigd, en dat is alles. Wanneer ik me kan door te checken en door te aangeven, dan word ik tot voets antwoorden dat mij veelt dat aan God. Wanneer ik me door niet kan te checken, dan zie ik oké, want mij zo zit als in Christ. En dit is dan door hoe veel mensen zeer ladig, ook zeer zwak worden. Want ik kan nu dat erkennen doen, want we laten God zijn rijk in ons überzeugen, dat ik zie in zonde, dan voel ik dat mij dat aan God veelt. En dan kom ik in een engere gemeenschap met God. En mijn vlees wordt al en al bekampt. Dit is door waar ik dat klaar krijg in mijn leven, dat ik wel niets in mijn leven heb, wat mij met God zijn gemeenschap hingeren deed. Zo, de laatste punt. God is rijk is veilig aangeven. Of veilig nu geven. Veel christen van die leven een leven zo half en half. Nou, dat meent een half hou ik nog aan mijn oude vast. De andere half, dat heeft al bij. Ja, ik wil je een dag unbedingt nog naar hemel. Zo, soms tijden, of some parts van mijn leven, dat is zo de nieuwe mens. Maar dat andere part van mijn leven, dat ligt zich immer nog met de oude mens. Wat doen we dit? Because dat is wat ik kan zeggen, ieder van ons, wie schaffen met deze dingen. Dat is wat het veelmaal aan meer deemoed en meer aangevenis veiligheid als wat we gewend zijn. Wat moet ik dat hier, want ik maar eenmaal wordt oprecht zeggen, dit is zoals het met mij staat. Ik zie je pleegt en dan word ik dat einfach opnemen wat mijn pleeg is. Aangeven. En ik lood van jou los.
Weet je, wie kennen zo'n leven als dit gewand wordt? Een poort van mij houdt vast naar een oude leven. Maar dat andere poort heeft vol aangegeven. God kan zo'n mens als dit really niet brokken. In de wereld kan zo'n mens als dit really ook niet brokken. Ik zie van jou bezorgd over mijn in het leven. Ik zie van jou bezorgd over God zijn kerk. We kunnen een kerkje van mensen hebben. Wat God niet really brokken kan. Because die geloven niet aan zijn kracht. En yet, ze zijn toch ook niet zoals de wereld. Hoe zijn we dan? Is God zijn rijk van jou en die? We kunnen ons niet in ons oude leven, we kunnen niet in ons oude leven geloven dat God ons wat in nieuw leven geeft. Dat traan zich uit en een. We zijn met Jezus Christus gekruisigd. Wanneer we met Jezus gekruisigd zijn, dan moeten we ons oude leven aangeven. We moeten dat opgeven. We geven dat niet op, bloos omdat ik, ben ik mat. We geven dat op omdat ik meer van Jezus en mij wil hebben. We geven ons wel aan voor zijn willen. We vangen ons zelfs aan op te zeggen. Jezus zei, wer zich niet zelfs opzegt, kan euch mijn jingen zijn. Wanneer u en ik ons zelfs kunnen opzeggen, dan vangt ons de nieuwe vrede op te vallen. Dit is hoe nieuwe vrede ook niet het leven ontvangen dit. Voor het vlees is dit zwaar. Voor het vlees is dit een zeer grote triest. Maar voor onze ziel is dit een grote vrede. De dollar die u en ik ons kunnen aangeven voor God, de dollar wordt u en ik van Gottes rijk opgeveld. Van God zijn natuur opgeveld. Dat is manchmal zo, en ik reed van jou 's morgens te mijzelf, maar dat is manchmal zo, dat we man Christen met de zo zeer voorzichtig zijn, wanneer irgendwas niet wordt rausgekomen, dan wordt de oude natuur overdeeld komen. En dat zal niet zo zijn. Gottes rijk in ons brengt de oude natuur ten grond. De dollar die en ik aangeven voor God, je dollar worden die en ik geloten worden. Je dollar wordt die en ik tevreden worden. Je dollar worden we ontvangen, je dankbaar te veilen. Je dollar worden we ontvangen, God te gleichen. Een mens wordt half en half is, wordt niemals God zijn gleichen. Zo, vandaar ten Schluss voor deze boodschap, wil ik een paar vrouwen hebben wat we ons met naar huis nemen. Wat is dat poort in die leven wat du dus opgeeft? Hast du irgendwas en wat du vaststelt? Die te groot met is, met dat op te geven? Wat is dat wat du zelf opgeeft? Dat is wichtig, dat u en ik niet durven van de jaren zijn en zeggen, wel, ik weet dat ik heb fehler. Ik weet dat ik heb deze zwakheid, jane zwakheid. Meestal manchmal zo, mensen kennen zo'n beetje, jaar en jaar, nu eind het nächste jaar. No, wanneer du deze zin hast, dan werden we boos doen. Dit is wanneer God zijn rijk en ons schaffen dit. De vrouw is God zijn rijk en die. Goed, mag God je rijk zijn.